Voor boer Maurits Ipma is het alle dagen weer spannend. Komt de Rijn als net, want een flinke bui kan zijn laan net on. Het probleem is dat het gemaal op het hoogste punt van de polder stiet en daarom haast geen effect had op het laan dat leger leidt, maar grote gevolgen. Ja, ik kan hier niet overheen. Het is altijd nat. Dit is het enige perceel wat er nog af moet, de rest is eraf. Maar dit door de hoge waterstanden altijd heeft dit land geen buffer meer. Daarom kan ik hier niet overheen. De zware machines de keer net maar op deze grond. Nee, dat wordt helemaal niks. Joet liep het meeste wetter al weer wat voor te zakje, maar Ipma is een toekenboer. Hij zamelt bewijsmateriaal met zijn camera. Dit draait er juist naar weer een dikke bui. Hier staat het ruim 95, 90, 95 NAP. Nou, je kunt wel zien, goed dat hier geen aardappels staan. Want ik heb het water hier. Nou, op het land. Al 15 jaar klaaien boeren bij het wetterskip, maar het nota had dat net een soort opsmieten. Ja, na een soort rijnwetter worden de neetpompen inzet, maar de oplossing is nevens Ipma een eigen gemaal. Maar daar liep het wetterskip net om te wonen. Waarom ze het niet willen, snap ik niet. Het zou voor het waterschap wel een kostenverhaal zijn. Dat heeft ze jou net verteld? Niet exact. Het komt er wel op neer, want ze praten zo, ze praten zo en zo. En ja, het zit in de molen en daar blijft het bij. Ipma overwaagt om een rechtszaak om te spannen om een extra gemaal te krijgen. Wetterskip Friesland kon net op het verhaal reageren.